hier in Vaals en hier komen 3 landen bij elkaar. Dit is hier tevens ook het hoogste punt van Nederland. Jaarlijks komen 1 miljoen mensen naar hier en die doen dat niet zomaar. Dit is het 3-landenpunt waar Nederland, Duitsland en België bij elkaar komen. Het is tevens het hoogste punt van Nederland. Het is 323 meter boven NAP. Het is een mooi natuurgebied. Je kunt hier mooi wandelen in de hellingbossen. Je kunt hier activiteiten doen, variërend van kleiduiven schieten tot mountainbiken. En waarom ligt het 3-landenpunt aan de 4 grenzenweg? Ja, dat is een hele goede vraag. Heel vroeger toen was het inderdaad het 4-landenpunt hier. Toen was er neutraal Morisnet en dat hoort nu weer bij België. Dus nu is het weer een 3-landenpunt. En waar liggen de landen precies? Ja, we zijn nu in Nederland. Als ik een stapje zo doe, ben ik in Duitsland. En ren ik naar de achterkant van deze paal, dan zitten we weer in België. Een van de leuke attracties hier op dit 3-landenpunt is dit labyrint. De bedoeling van een labyrint is dat je het middelpunt vindt. De bezoekers doen er gemiddeld 35 tot 40 minuten over. Hoe lang wij erover gaan doen? Come and see. Drie uur later. En we hebben de uitgang gevonden en nu is het tijd voor een pintje.